Sinterklaasje, bonnen, bonnen, bonnen. Gooi wat in de lege, lege tonnen. Strooi wat in de huizen. We zullen grabbelen als muizen. Sinterklaas is nog maar pas in het land, maar overal in de etalages zie je overal kerstspullen. Ik ben benieuwd wat de mensen daarvan vinden. Vinden ze dat nog niet een beetje vroeg? En moet deze beste man niet nog een poosje even weg? Staat bij jou thuis de kerstboom al? Nee, nog niet. Nee, de kerstboom staat bij mij nog niet. Mijn moeder is er nog niet omgegaan. Waarom niet? Ja, dat weet ik ook niet. Ik denk dat mijn moeder het nog een beetje vroeg gaat vinden. En, ja. Na Sinterklaas pas? Ja, denk het wel. Eerst Sinterklaas. Naar de winkels? Ja, we gaan even Sinterklaas cadeautje kopen. Sinterklaas cadeautje, geen kerstboom? Nog niet, hè? Nee? Nee, veel te vroeg. En wat vind je er dan van dat er overal al kerstspullen in de etalage Wel een beetje liggen? vroeg. Eigenlijk vind ik het niet kunnen. Ja, belachelijk. Nee, ik vind het helemaal niet leuk. Nee. Nee, want soms dan zie je in september al kerstspullen en dingen. Sinterklaas eerst Ja. en dan de kerst. Ja. Dat vind ik heel verwarrend voor de kinderen en ook voor mezelf. Ik vind dat eigenlijk niet zo leuk. Nee. Ik vind dat er erg een beetje moet afgescheiden worden. Dus bij u staat de kerstboom nog niet? Nee, de kerstboom staat er lang nog niet. Nee. Wanneer komt die? Kerstdag zelf, denk ik. Ja. Oké, het is echt pas dan. Ja. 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 Die moet altijd nog de dag zelf aangekocht worden. Ja. Dat is meestal Ja. Dus op het moment Sinterklaas cadeautjes. ja, alles op zijn tijd. Nu is Sinterklaas ook nog in het land, Ja. maar lopen toch wel al veel mensen hier. Ja, heel veel al. Zijn er toch wel veel mensen die nu wel al kerstinkopen doen? Ja, toch wel. Mensen zitten toch, er worden nu wat kouder en zo en mensen zitten toch wel een beetje aan toe, zeg maar. Ja, Ja. krijgen we zin in. Ja. Maar ja, dat zijn dan meestal ja, mensen met kinderen die hadden nog steeds natuurlijk voor de Sinterklaas. Ja. Maar ja, voor ons is de kerst belangrijker natuurlijk, omdat wij geen speelgoedwinkel hebben. Nee. Is het toch nog, Ja. ja. En er zitten ook mensen die soms kerstartikels als Sinterklaas cadeau geven. Ik zie heel veel verschillende soorten, ik zie ballen en ik zie heel veel kleuren. Ja. Is er een trend voor Ja, dit er jaar? zijn eigenlijk verschillende stijlen, zeg maar. Er zijn eigenlijk 4 stijlen opgezet. Ja? Je hebt dan deze hier zo, dat is allemaal rode tinten en dan season sweets noemen ze dat. Dat is eigenlijk meer de rode tinten met natuur erbij. Maar al die jonge mensen die kiezen daarvoor inderdaad, die felle kleurtjes allemaal. Ja. En dat heet Fantasy Fair. Zo heet dat thema. Oké. Het is eigenlijk opgezet in 4 thema's. Zijn er ook Sinterklaas-spulletjes voor in de kerstboom? Nee, eigenlijk niet. Nooit gehad? Nee, eigenlijk niet. Chocoladeletters om op te hangen of zo? Dat Nee? hebben we eigenlijk niks. Dat is misschien nog voor in de toekomst. Ja, nee, inderdaad, zo je het zegt. Nee, dat is eigenlijk niet. Maar we gaan dan elke keer naar zo'n beurs en dat krijg ik nog nooit Nog gezien. nooit, nee. echt niet. Wie komt er alle jaren daar weer uit Spanje varen? Over de grote, grote zee. Sint-Nicolaas, hoezee. Ik kan er nog wat pieten in en wat pepernoten. Ja. Ja. Kijk hier. Heb ik een Sinterklaas kerstboom? Ja hoor. Zo. Volgens mij, Sint-Nicolaas, hoezee. Nou, ik heb er zin in gekregen, de kerstboom. Dus ik ga hem lekker wel zetten, maar met Sinterklaas spulletjes. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Sinterklaasje, bonnen, bonnen, bonnen. Gooi wat in de lege, lege tonnen. Strooi wat in de huizen.